c'est une action il y a maintenant de twee poortjes. De bruine poort van het verleden of de groene poort van de toekomst. We gaan dan door de hernieuwbare daarvoor komen we voor de groene poort. Hernieuwbare energie, recyclage en sociale zwaartegrond. Daar willen we naartoe. Ja? Of toch eigenlijk een wereld die er iets anders uitziet en waar we toch eigenlijk gaan voor een groene en mooie toekomst. En ja, het is dan nu eigenlijk ook om de keuze te maken. Heel veel burgers hebben vandaag al de keuze gemaakt. Ik denk dat de keuze makkelijk is. Hè? De keuze is makkelijk, oké, ik ben heel benieuwd welke keuze u gaat maken. Dat zijn de groene pijlen natuurlijk, hè? Dat is evident. Dat is de inzet van de top. Hè? Ja. Ik zou zeggen inderdaad, en ik hoop het is eerste dat, dat de theorie wordt omgezet in de praktijk. En, daar gaan we werk van maken. Oké, super. En dat is het circulair, hernieuwbaar, dat is de poort van de toekomst.